Nog nooit het een god tussen 12 stedentochten zo grut west. 24 jaar. In 1984 wie het 22 jaar lang en kreeg dus nou sloeg ik doe de twijfel ta of het ooit nog wel hebben zal. Maar in een wie er zomaar een winter en koer de tocht omgaan. Frieslandok zucht waarom op die bjusterbaarlijke 21 februari 1984. Joet deel 1. Ik stond vooraan en hoe verder de tijd naar het startschot ging, hoe meer de druk van achter kwam. Op een gegeven moment werd je vooraan, waar je bijna plat gedrukt tegen die hek aan. Dus ja, als de boel in paniek raakt, daar heb ik wel nog een beetje bang voor geweest. Een beetje. Ik denk straks dan word ik helemaal doorgetrapt hier zo. Maar het ging gelukkig goed, maar die vent, dat vergeet ik ook nog. Die jongen, er waren 2 hekken en er zat een stukje elektriciteitsdraad, hadden ze dat eromheen en daar hadden ze vastgebonden, 2 plekken. En die moest dat met een tangetje doorknippen. Nou, die trilde zo, want die hele meute, die hele wilde kudde, die stond daarvoor en met die wilde stieren, ja. Met die schaats in de handen. Ik stond dat te trillen en dat ding door te knippen. Nou, dat vergeet ik ook nooit weer. Het pistool omhoog en daar is de Elfstedentocht begonnen. De run is weg en het is Jan Wessels inderdaad die als eerste de hoek doorgaat. De achterste mannen hier komen nauwelijks weg, doen het op het gemak, hebben dat ook uitgerekend. Maar Wessels was als een speer uit een boog weg. Met Dries van Weijen in die binnenbocht erbij. Kijk, dit zijn de wedstrijdrijders. De laatste gaan Rudy Liebrechts is de laatste. Met 189 gaat Rudy Liebrechts als laatste hier eruit. Deze mannen zijn weg. We gaan ze een stuk weg. Waar ik heel bot van schrokken ben en waar ik ook griezelig in zie, dat weer al dat publiek wat er op dat Van Hariksma-kanaal stiert. Ik heb nou bezocht om het publiek aan de kant te krijgen. En daar stier ik nog een loedswijn. Maar ja, die mensen hebben hier niks mee te beginnen. Ik ben nog in de lanternepeel geklommen, daar heb ik maar het lood. Heb ik nog bezocht om die mensen te spreken. Maar op een stuit komen ze eraan en de hele meute stier om me heen. En alle roepen van Henkie, Henkie, Henkie. Nou, toen ben ik daar weggegaan, want ik kan hier helemaal niks bereiken. Ik kan krijgelijk goed voortgaan. Maar ik zei het de mensen, weet je hem verdikken wel dat je 3 hele meter weter wetter onder hem stiert. Je hem krijg hem op een betonvlees in te doen. Want dan zeggen ze me wat glazen gewoon zo van wat heeft het door. En nou, dat daar heb ik grote zorgen over gehad, dat dat net goed gaat. Maar ik kon daar niks mee beginnen, helemaal niks. De harten van de schaatsliefhebbers kloppen sneller. Zal het doorgaan? De beslissing, de persconferentie in de Frieslandhal in Leeuwarden. Het is zondag 20 januari. Een combinatie van de ijstoestand en de weersvoorspelling voor de komende dagen zullen leiden tot een situatie waarin het niet verantwoord is aanstaande woensdag een Elfstedentocht te houden. Als je die tocht wil houden, heb je dus veel facetten nodig. Je hebt goed weer nodig waarbij het kan. Je hebt goed ijs nodig waarop het kan. Maar je hebt ook nodig dat de rayonhoofden het veilig genoeg achten voor de mensen om er overheen te gaan. En die 3 facetten die waren nou net op die zondag daarvoor nog niet allemaal bij elkaar. Er wie twijfel op die snijtjongens, want daar zien we wel verder gaan. Er wie twijfel aangaande het waar, er wie twijfel aangaande het ijs, benamen vanwege het feit dus dat het ijs bij de kanten loslaat en dat de zinnen erop schijnt en dat op die manier het wetter hier een keer weer op het ijs kwam. Het wie dus als het ware een grote skosse die het overal en benamen in de steden tussen de morgen in, de kademorgen in, daar laat echt iepen. Maar ik had wel gezegd, het kan nog. Het dooit een heel klein beetje, het kan allemaal nog wel. Vrijdag regent het warm water, dan is het over. Dus we moeten ze maandag mee zien te krijgen. En dat hebben we met elkaar gezegd. We maken er een pep-talk van voor iedereen en we gaan ervoor maandag. En dat hebben we zondag tegen elkaar gezegd. En naar buiten toe niks. Manje de Moos, Waarman, Hans de Jong, die zei, er is een alternatief over Stedentocht gepland in Polen. Mensen gaan maar uitzieken, door de reden maar in het vet, want het gebeurt maar de winter. Nou, ik
Ik zei tegen de vrouw, ik heb toch de hele week nog vrij, ik wil van naar Polen. Ja, nou, dat is hartstikke gek, wat maakt u daar met deze toestand? Zei ik wil erheen. Ik weer er klaar voor, ik hier er vertraind, hartstikke mooi. Nou, wij in de bus. Het probleempunt dat we die brengen. En dat wordt net dichtvries. En dan zie je het nou hier een noemen. En dan hebben we op een jong hebben we daar al die netten hangen, vissersnetten, om die eind eruit te houden. En dan heb ik gezien voor de televisie op een of andere manier die rot aan. En daar hebben we verschrikkelijk volle problemen. Toen werden de burgemeester die waren bellen uit Amsterdam wij, door verschillende mensen. Die zeiden ja, dat ligt nergens op die eind die moet ik plakken. Maar hier vlakbij wie ik en hier plak in het Harmspark. En daar kon die eind wel heen. Maar ja, ik kon moeilijk in die eind zeggen, je moet er daar zwemmen gaan en die net. Maar dit was het probleem. En nu lezen rampen in, houten rampen, en dat is om een stroom te halen. En dat is, ja, dat hebben we letter die in en dat werkt wel. Want nu is jij er dicht. Want haast hier vaak het knelpunt. Ja, maar het is hier brak water, hè. Dus en wij nou staan hier onder het ijs, dat we op een gegeven moment 15 centimeter jongens, heb ik het weten, maar weet ik het weer, weer toven. En dat komt door de stroom van het water. En dat sliet dat ijs aan. En dat, ja, dat weer voor u al die nee, die de eerste keer. Ik ben oerl heen geweest. Ik ben eerst bij de 116, toen ben ik naar Sleert geweest. En dat viert me nooit weer dat ik in Sleert op balwerk stier. Het was altijd eeuwigst mooi waar. En dan steen je op het balwerk, zo al die rieders aankomen, de zinneskiende, een prachtig beeld daar. En toen stonden er een paar oude mensen achter hem en die zeiden, wat kan dat nou die Alversterre toch net trok hier. En dat was voor mij eigenlijk het signaal van, nou donders. No of nooit. Ik wist dat het drie dagen zou vriezen. En ik heb mijn praatje ook wel heel optimistisch gehouden, moet ik zeggen, voor de rionhoofden, hoor. Ik heb bij de rionhoofden helemaal niet gesproken over dooi op donderdag. Ik denk, die laat ik even weg. Om het nog positiever te brengen, om ze over de streep te krijgen, ja. Maar ik kan me nog herinneren dat wij dus die menigte jongens nadat we de Alphenmarathon hadden herbijnen. En dat de mensen uit de Zuidwesthoek wij dus zijn van jongens, het kan. Wij hebben jongen 10.000 reetrijders hebben meegedaan aan de Alphenmarathon. Het ijs het een poerbest houden ondanks al die problemen. En zij zijn het kan. En toen zei Dirk Toornstra, die zei, nou ja, als je hem vindt dat het kan, dan schouw ik ze erin haast ik wel terug. Als je hem tenminste acceptabel vindt dat ze nou rennen. En zo is het dus gebeurd. Ik dacht dat wij 38 kluunplakken gingen op dat stuit. En dat weer dus voor de eerste rieders en de laatste rieders hadden er aardig meer aan. Wij waren nooit benauwd. Dat is werkelijk weer, want je wist net hoe het kwam. Sinds gisteren hebben we weer matige tot strenge vorst, die zich handhaaft tot donderdag aanstaande. Uitgaande van 4 nachten strenge vorst die we nodig hadden, kan er een Elfstedentocht gehouden worden op donderdag 21 februari. De avond voor de inschrijving melden zich al enige honderden deelnemers bij de Frieslandhal. En ze hebben er graag een nachtje in de buitenlucht voor over. We zitten in het gebouw van het provinciale Wettersteert. En toen ben wij daar naar het Vectagon. Nou, en ik moet zeggen dat ik me absoluut deerschrokken ben. De hele stad die op elkaar. Het was één grote heksenketel in de stad. Er waren nou mensen die het voor het vak lijnen, omdat ze daar als eerste inschreeuwen woonden. Maar het was één groot feest op die strutten. En toen realiseerde hij ineens van, jongens, wat hebben wij losmaken? Ja, dat was heel spannend. Ik bedoel, op maandagavond laat dat er het nieuws om 8 uur dat het bekendgemaakt werd dat de echte Elfstedentocht doorgaat. Nou, dat is echt gigantisch. Dan komt er alles over je heen. Dan denk je, ja, nou gaat het echt gebeuren. Wat nou? Ja, van mij is er nog iets
Heel leuk. Ik ben dus ik ben op dat moment heel zenuwachtig. Wat moet je aan? Terwijl je al 100 wedstrijden gereden hebt. Maar op dat moment denk je, hoe moet dat nou? Toen ben ik dus echt 's nachts uit bed gelopen. En toen heb ik mij aangekleed zoals ik dacht dat ik de Elfsteden zou rijden. En toen ben ik in donker gaan rijden op de Langerijsterplas. Later wat over afgelachen, maar ik kwam terug in huis en mijn man had me niet eens gemist in bed. Die werd pas op het laatste moment zenuwachtig toen hij hier in Friesland was. Daarvoor was hij helemaal niet zenuwachtig. Maar u wilde oefenen toen die nacht even, in donker rijden? Ik heb in donker geoefend, op het ijs oefenen, want dat is het enige wat je nooit doet. Echt in donker rijden. Koortsachtig worden de langste voorbereidingen getroffen. De finishlijn. Een sleuf hakken, verf erin en dan weer water erop. We binnen goed wel in Polen. Ik loop t-shirt de maan. Betiet, chauffeurs die moesten even sliepen. Staat er een dronken persoon in zijn groot hotel. De echte Alve Sterrentocht zit er ook in. Dat is toch hartstikke bezopen. Ik klik er niet verder. Helemaal voor u de tijd. Nou, dat ken het wie je weet, maar gaat. Pikken bel in de Holland. Ja, je. Dat is heel ongeveer. Nou jongen, toen weer het hek van de Daan. Al die Friesen waren gek in de kop, maar die woonden nooit weer om. De Hollanders zien dat langs erg net. Die woonden die alternatieven voor rijden. Maar wij moesten en zonden erom. Een hele drukte binnen die organisatie, want we hebben een trein bus, een spoor vol met mensen en ze konden er niet in je steen letten. Het is toch zo kwam, een bus vol Friesen, hoofdzakelijk. We hebben om naar Friesland. De rest riet de alternatieve Elfstedentocht. Waar zit de moos? Alle woorden komen weer pas bij het verkomen. De omroepkwartieren voor radio en televisie worden ingericht. Achter de schermen instrueren NOS-regisseurs Martijn Lindenberg en Jaap Hofman hun medewerkers. Er was natuurlijk een geweldig gat tussen 63 en 85. 63 is gedaan met 8 camera's, rechtstreekse camera's dan. 4 in Bartlehem, 4 in Leeuwarden. En veel met filmcamera's. Dat betekent dat je dus toen nog, 's middags 2, 3, 4, 5 uur, materiaal ging zien van de ochtend. Goed, dat wilden we niet meer doen. Ik was een jonge en misschien veelbelovende regisseur, maar in ieder geval iemand die iets anders wilde. Lang nagedacht hoe je zoiets moest doen, van tevoren al. Ja, toen ben ik op het idee gekomen in ieder geval maar te kijken of je iets met camera's op motoren op ijs kon doen. Nou, makkelijk gezegd dan gedaan. Een motor op het ijs doet niks. Je moet punten hebben dat hij blijft staan. Zijspan eraan. Geoefend hier in de buurt, dat ging. Nou, dat was in ieder geval het begin. Toen werd er gezegd, ja, hoe gaan we het doen? Ja, dan denk ik dat jonge gasten die daar zitten zeggen, nou, laten we het live doen. Nou, toen zat iedereen van, oh, rechtstreeks dus. Ja, dat lijkt me de beste oplossing. Zo is het geboren. Weet jij wie de cameramensen waren? Belgen. Dus de Belgische cameramensen en de Belgische motards, die altijd de wielerklassiekers hebben gedaan, zijn nu alleen 2 maanden eerder dan de Omloop het Volk uit hun winterslaap gehaald. En die hebben met de Belgische apparatuur de Elfstedentocht gedaan. We moesten dus wel tegen ze zeggen dat als ze op die motor zaten, dat ze dan de kop in moesten houden als er een bruggetje aankwam. Evert van Bentum, Jos Niesten, Andries Kasper, Henri Ruitenberg en hier is weer Wim Westerveld terug naar de laatste positie. Een kopgroep derhalve nu van 11 man. Ik wist helemaal niet wat een Elfstedentocht was, dus en ik had er helemaal niet op gerekend. En ja, je had zo vaak verhalen gehoord van die Elfstedentocht, die komt toch niet weer. Dus, ja, en ondertussen lag er heel veel ijs en ja, dan komt hij toch kwam hij nog wel erg onverwachts, voor mij in ieder geval wel. Ik had er eigenlijk niet op gerekend. Ik was toch meer gericht op de baan. Ja, het was een vast programma. Dat kreeg je in september keurig uitgereikt. En kijk, dat zijn de wedstrijden. En daar gaan we voor. En dat is zekerheid. Er was een vaste basis. En daar trainde je voor. En nou, ja, daar richt ik me op. Dus ik vond het toch wel een verrassing eigenlijk dat het kwam. Ik ben eigenlijk altijd blijven schaatsen met in de achterhoofd de gedachte van ooit een keer Elfstedentocht rijden. Want als het zo geweest was dat het absoluut niet meer mogelijk was, had ik mogelijk wel helemaal niet aan het marathonschaatsen begonnen. Maar dat marathonschaatsen ben ik eigenlijk al begonnen na de Elfstedentocht van 63. Dat jaar erop ben ik lid geworden van de Elfstedenvereniging. En dat is altijd mijn drijf geweest, die Elfstedentocht rijden. Het is toch iets mysterieus, zeg maar. Iets wat een enorme belangstelling had. Zo zat het bij mij niet in mijn hoofd. Want ik denk, die Elfstedentocht, ach,
Ik heb hier niet zoveel te Dit is niet zo belangrijk. Niet Hè? zo belangrijk. Dus op het moment dat ik op het ijs kwam, toen gebeurde er iets. En toen voelde ik, dit is geweldig. Dit gaat gebeuren. Toen ben ik gaan rijden en op Slotermeer, net voorbij Sloten, op de Luts kwam ik erbij, als een dampend paard. Ja. Toen kwam ik bij jullie en toen was ik er. Ik zo, dit is toch wel gaaf. Ja. Vanaf 72 was er een wedstrijdreglement. En alles wat voor deelnemers geldt, geldt even goed voor deelnemsters. Dus daaruit blijkt dat je wel mee mag doen als vrouw. Maar dat betekent ook dat u dus binnen die tijd na de winnaar je moet je eigenlijk helemaal aan de herenregels houden. Dus als je langer erover doet dan 1/5 van die herenwedstrijd, dan heb je dus geen kruisje. En dat is natuurlijk voor wel een risico. En daarom is er ook een speciale vergadering geweest voor alle marathonvrouwen in Eindhoven. En toen bleek dus dat er heel veel vrouwen nooit bij nagedacht hadden. Ze dachten een Elfstedentocht is een toertocht. En nou ja, als je vooraan rijdt, rij je in de wedstrijd. Maar zo is het niet. Je moet echt duidelijk een keus maken. En toen is er dus bepaald van, nou, er zijn er eigenlijk niet zoveel die de wedstrijd gedurfd hebben. Adje Keulen en meerdere die zeggen, nou, ik ga gewoon toeren, want ik wil een keer een kruisje hebben. En dan Kimswerd. Albert Bakker, de beste kluner van het hele gezelschap, heeft de voorsprong genomen. Hij komt als eerste daar aan. Ik zie het in de kopgroep nog in Varhaas, in Kimswerd. En daar kwam Kruithoven een paar keer te vallen op een lang kluuntraject. En ik zie het achter Kruithoven, dat is een groot voorbeeld. Die man die hier als zoveel alternatieve Alsteden woont. En daar zie ik dan mijn eigen wat op jochten, de hele dag. Ik denk, als ik wat bij hem in de buurt wil, komt het altijd goed. Maar verdorie nog een taart. 2 keer op een bek op zo'n lang kluunplak. En daar gaat de man ervoor, de mannenwalven ervoor, die gaan naar terug. Ja, wij bleven toch een paar 100 meter achter. En van Kimswerd tot een dok om daar op oorlog een minuut erachter rijden. Ja. Zo'n grote frustratie. Is toch, dan krijg je toch steeds meer het gevoel van ja, ik heb het verlend, ik doe net meer mooi. Je rijdt wel op je hust en nou, dat is een hele grote teleurstelling. We bevinden ons dan op de in Friesland veel bezongen Dokkumer E. Met nog altijd die 11 man. En kijk eens, een versnelling daar. Henri Ruitenberg demareert uit die groep. En waarom? Dat zal zo blijken, want hij is niet de eerste die dat doet. Hij gaat heel snel weg. Jos Niester reageert, Anne Postmus reageert. Maar Ruitenberg is even weg uit de greep van die groep. Tempo ligt nu heel erg hoog. En hier blijkt waarom Ruitenberg demareert. 2 man zijn al weggevlucht uit die groep. Evert van Bentum en Jan Kooijman. We lieten eigenlijk hun gewoon wegrijden, want we zagen zelf al, wij komen zomaar niet weg. Nee. Maar dat ze wegreden en het werd serieus. Toen in ene ging Henry en ik dacht, ja, nu moet ik gaan. En wie ik meeneem, die neem ik dan maar mee. Ja. Maar dit is dan de slag. Of alles wordt weer naar elkaar toe gereden. Maar het verbaasde me eigenlijk dat jij ging en ik erachteraan, dat er niemand anders mee ging. En ja, kijk, die mannen hebben elkaar gevonden. Die hebben elkaars ritme weten over te nemen. En dan is het eigenlijk als bij wielrennen, als er in zo'n kopgroep een beetje samengewerkt kan worden, een beetje beurtelings kop kan worden gedaan, dan kun je heel ver komen met zo'n sterke 4-mans kopgroep. Ik had hetzelfde wat iedereen had. Wie zijn die mannen? We hadden geen idee wie dat waren. Niemand volgde marathonschaatsen. Dat was een hele kleine sport, sectarisch. Dat speelde zich af op kleine baantjes. Dus al die kerels waren nieuw voor ons. Kooijman, wie is Jan Kooijman? Niester? Van Bentum? Waar komen die vandaan dan? We hadden geen idee. Niemand had enig idee. Dus het was voor ons nieuwer dan nieuw. In Dokkum met z'n vieren. Dat was eigenlijk een reden met z'n vieren. Toen in Dokkum en dan heb je zo de Kuip in reed, zeg maar. Helemaal vol. Vol stadion. Nee, een vol stadion, allemaal tribunes zo. Daar reed je in en dan moest je aan het eind dan stempelen en weer terug. Jij zwaaide nog een keer, weet ik nog of niet? Ja. Ik keek nog een keer om en... Ja. En ik zwaai niet. Ik kreeg gewoon kippenvel en ik doe gewoon zo van, we zijn er en we zijn een kopgroep en ik heb het geweldig naar mijn zin. Ik steek een paar vuisten op van, tjaka, geweldig. Ja, ik vond het ook wel bijzonder hoor, zoals het publiek dan tekeer ging, zo enthousiast. Nou, daar kreeg ik kippenvel van. Ja, ik heb ook kippenvel, de rellingen gingen we erheen, dat deed me wel iets, ja. Ik weet wel van mezelf dat mijn kracht ligt op het
langere werk. Een dag werken is beter. Wij hebben thuis een boerderij en dan was het ook altijd als kind al het eerste wat je vader je leert is van... We hebben niks aan mensen die het zo zat zijn. Je moet zo zien te werken dat je je krachten verdeelt. En eigenlijk is het langere werk, dat geeft ook veel meer voldoening. Als ik een 500 meter rijd, dan kan ik me eigenlijk niet voorstellen dat je daar voldoening van hebt. Maar een dag, daar kan je een boek over schrijven wat je allemaal meemaakt. En dat gaat veel lekkerder. Jan Kooijman, Jos Nieste, Henri Ruitenberg, Evert van Bentum. Dan gingen de bochten om en toen ging Jan, die begon te versnellen ongeveer, of 400 meter of zo. Jan zat gewoon in de slechtste positie en die versnelde. Ja. Je moet ook wel een beetje gang houden. Dat is niet helemaal waar. Er is ook een foto van. Ja. Ik kom die bocht om, want dat parcours ligt ineens, ga je rechtsom en ik zie ineens in de verte een finishdoek. Oh, dacht ik, we zijn er. Het is gebeurd. Op dat moment kom ik omhoog en ik voel, ik heb hier verloren. Het is gebeurd voor mij. Ik heb geen kans meer, want ik rij op kop en ik kom in de slechtste positie hier de bocht om. En jullie blijven dus consequent achter mij, want jullie denken, niet op kop, want dan ben ik verloren. Dus ik denk, weet je wat ik doe? Ik ga langzaam versnellen. En dan ga ik jullie opvangen, proberen. Je moet wat, je denkt wat, het is een flits en langzaam versnellen. Zo, wat ben je voorzichtig. Oh, wat ben je voorzichtig. Alle weer omhoog. Even zien. En denk je het Henry Ruitenberg? Nee, het is een skijnaanval. Hij doet het niet. En Evert van Bentum die had zijn race op Henry Ruitenberg afgestemd. En Ruitenberg hier doet dwars. Hij zei, Jim net rieden wil ik net. En dan zal Jan Kooijman het werk doen. Maar ik denk dat Jan Kooijman naast de sprint afzet. Want die had het minste geduld van de fjouwer. Denk je in zijn werk. Oh, wat wordt dit een mooie sprint. Wat is dit een verschrikkelijk mooie sprint. Als ik langs de bonken riet, elke keer nog, dan heb ik die finish nog in de holle. Dat is heel vreemd. Dat is, vergeet ik net, in 1963 wie Paping alleenig. Daarvoor 56 wie die 4 die door de streep kwam. Dus we moesten in 54 weer omgaan. Dat is een sprint hier van een groep. Nou, die sprint in 54 is dus helemaal vertut eerst terug een Bregen. Dit zie je zo raar in Leeuwarden in. Dus ja, dit weer een echte eindsprint. Dit weer meesten die er net op aankomen lieten. Ik wilde Alve Sterren tot winnen. Fjouwer meesten die tot in de holle in op dat moment. Nou, en ja, dat maakt het dus heel mooi. Dat de Elfstedentocht weer een echte wedstrijd weer. Oh, Henry Ruitenberg in de ideale positie om deze Alve Sterrentocht te winnen. Ja, kijk, ik zat achter Jan en ik dacht, Jan gaat versnellen. Maar ja, hij versnelde niet hard genoeg. Dus ik dacht, ik moet hier achter vandaan, want dit wordt niks. Maar ja, die finish die kwam natuurlijk steeds dichterbij. Dus ik ging achter Jan vandaan en toen kwam ik Jan wel voorbij. Maar ik kwam niet verder eigenlijk als vlakbij Henry en Evert. En dat zeg ik, Evert heeft enorm wel voordeel gehad van het feit dat hij achter Henry zat. Zat ik erachter, had ik er mogelijk ook wel voorbij kunnen gaan. Want het scheelt natuurlijk bijzonder veel, zit je met je neus in de wind of kom je erachter vandaan. Ik loosde hem gewoon naar de streep bijna. Ja, loosde hem naar de streep. Lang bijbluwen. En dan is het Henry Ruitenberg die nog steeds voorop gaat, maar dan zit Evert van Bentum er al vlak achteraan. Evert van Bentum, vlak achter Henry Ruitenberg. Jos Niesten. Ik zat op kop, op een gegeven moment, ze bleven mooi achter mij in de hele poort. En dat ging mooi. Ze kwam steeds dichter erbij. En op een gegeven moment, dan zie je toch, je kijkt zo'n beetje schuin steeds. En ik kon gewoon echt niet harder. En dan kijk je toch van, komt er nog iemand of niet? Ja, een andere keer dan rij je gewoon zo hard. Dan kunnen ze achter je, in de wind komen ze dan. En dan kunnen ze ook niet meer versnellen. Dat gebeurt ook wel. Maar even, ik zag hem al aankomen, die schaatszaag eerst. En op een gegeven moment kwam steeds dichterbij naast me. En dan wil je nog wel iets sneller, maar dat lukt niet meer. En dan... en toen dacht ik van, nou, ik hoop niet dat die andere twee er ook nog langskomen. Maar dat gebeurde dan niet. Het is tussen Ruitenberg en Van Bentum. Ruitenberg of Van Bentum. Het is Ruitenberg of Van Bentum. Een beetje leidt Ruitenberg voor. Daar komt Evert van Bentum en Evert van Bentum. Evert van Bentum. Hij wint de Alve Sterrentocht van Henry Ruitenberg. Evert van Bentum. De man uit Sint-Jans-Klooster, uit de polder. Die traint hier in Friesland en die traint altijd in Heerenveen. En Evert van Bentum. Hij verslaat Henry Ruitenberg in de sprint. Ik schiet boven in een hokje bij de televisie en beneden. Dat weer uniek. Riet, Sippi Tegelaar op Redens, met een rechtsekje op. In die rechtsekje zie je de zender. En die koer dus met iedereen praten. Nou, die dus, eerst doet Evert van Bentum aankomen, die kreken door de politie en iedereen van daar koer ze dus net bij komen. Maar daarna koer ik haar dus stuur. Ik zei, nou, daar komt Wim Westerveld binnen en die had enzovoort. En nou, toen kwam als 15e Oede Eindstreek Rijn Jonker. Ik zei, nou, als die nou omdraait
En door riest nou op hem daar, dan had de man die eerst naar Polen ging en nou de halve sterren dat hier rieden had, die had bij de microfoon. Rijn kapot? Ja. Wie het zwier? Ja. Op. Hartstikke op? Ja. Oh. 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 Oh, wees nog daar. Maar eerst maar even zitten, Rijn. Geen jas en geen school. Daar is... Kom maar. Daar is wel een bankje, Rijn. Ik ken het meer. Ik ben daar gelukkig. Toch wel, hè? Ach, mist, dit is weer mijn droom. Hoe dan ik? Ik kan best kapot. Ja, de start in Polen en dan je finish, hè? Ja, jongen, dat is wat, hè? Het is onmenselijk, zeg. Heel apart, hè? Heel apart. Je bent al zo blij dat je er binnen. Dat is toch bijzonder. Ik bedoel, dat hele voortraject van zo'n Halfstedentocht. En dat doe je zelf. En dan ik nog in een hele leuke positie de finish heli. 15e, hè? Ja, geweldig mooi. Ja, door Kaamster aan. Ja. En nevens mij zeerst door deze jas. Nou, ik zeg net zo volle meer, maar ik weet wel dat je mensen winnen. Maar waar dat nou precies winnen, dat kan ik niet zeggen. Nee. Maar ik hier wel de belofte met elke lok maken dat zodra ik door de finish wezen zoeken, naar hier van Omroep Friesland in zoeken. En nou, goed, daar ga ik nu maar onthouden. En dat is toevallig. En hier is er nog enig benul van dat het op een radio wie? Ja, ik wil dat het een interview wie, maar dat ik het zou malen, dat hier ik net in de gaten. Letter. Want sommige mensen van mijn familie die schamen zich er wel eens voor, maar ik vind het toch op zich wel leuk dat het toch weer sabbat is, zaterdag is. Ja. Dat is heel bijzonder. Dat voor het zien wat ik in alles verslagjouwer doe, hè? Ja, dat wie ik heel lastig, want Rijn die koel mij als reetriedster, die koel mij als trainster. En op dat moment dat je zo allemachtig kapot bent en aan de andere kant ik hartstikke blij binnen, dan vergeet je dat. En ik vergeet dat ik helemaal dat ik van de radio aan het werk weer. Dus dat weer puur. Ja, dat weer puur. Kom er in mij, hier is al een bankje. Ja, tuurlijk. Dat doe je toch in zo'n situatie. Als is dat heel gewoon. Ja. En dan de eerste dame in de wedstrijd. Leni van der Hoorn uit het Zuid-Hollandse Ter Aar. Zij komt als eerste dame over de finish op de Bonkevaart bij Leeuwarden en dat wil ze weten. Daar is ze blij mee. Ze laat zich uitgebreid vetteren door de fotografen. Ik werd vastgegrepen en nou wacht even en kun je even wachten. En toen had Heinze Bakker verbinding met Hilversum. En dan weet ik wel dat hij moest wachten. Hij zei, nee, ik ken nou niet. Want, en toen hoorde je, door de radio dan de berichten van boerentuinder en dit en dat en het nieuws. En toen dat afgelopen was, toen kreeg ik een interview. Op de eindstip werd ze door haar dolgelukkige echtgenoot in de armen gesloten. Ik ben er heel erg blij met. Ik heb 15 jaar ben ik lid van de Elfstedenvereniging en ik heb diverse alternatieven gereden. Maar nou is er dat toch van gekomen dat ik ene keer een echte Elfstedentocht gereden heb. Dit vier ik nooit weer. De eerste keer, dat vond ik wel heel bijzonder. Ja. Hoezo? Ja, dat is omdat het natuurlijk helemaal nijden, hè. En het wie ik haast mystiek. Het weer heel bijzonder, omdat het sokkenpad waar weer. Het is dat waar weer wiet, het weer bruinig, de loft, het weer wat diezig. En dan denk je van, nou, je zak je net een halve sterrentocht rijden. En het koel al. En dat maakt het heel bijzonder, vond ik. Ja. We hier nou die beelden van 63 ja, natuurlijk. tuurlijk. Van die buffets en budden. En, ja, en het weer simmerwaar. Het weer apart.